Breekbaar als glas op het einde van de dag. Angst voor de zon die straks opkomt. Ogen naar beneden op je laatste benen. Huilend uitgedroogd, niemand die je zag. Kom maar hier met je tranen, kom maar hier met je angst. Kom maar hier met je verhalen, zelfs diep in de nacht. En kom maar hier met je hart dat boos is, kom maar hier met je koude hand. Kom maar hier met de lat die te hoog ligt en waar. Maken alles weer zacht. Je blik wordt mistig, je schouders oud. Mag ik degene zijn die naar je luistert? Jou als jou beschouwd. Kom maar hier met je tranen. Kom maar hier met je angst. Kom maar hier met je verhalen. Zelfs diep in de nacht. En kom maar hier met je hart dat boos is. Kom maar hier met je koude hand. Kom maar hier. Zelfs diep in de nacht. En kom maar hier met je hart dat boos is. Kom maar hier met je koude hand. Kom maar hier met de lat die te hoog ligt. En wij, we maken alles weer zacht. Marieze de Bakker uit Baak, 17 jaar en je weet gewoon mensen te raken. Hoe doe je dat? Dankjewel. Zingen en mensen aankijken. En natuurlijk gevoelige teksten schrijven of juist grappige teksten. Ik heb heel veel gedachten altijd en dan schrijf ik ze allemaal op. En dan bedenk ik daar mooie zinnen voor in de plek, zeg maar. Dus in plaats van dat je het heel simpel beschrijft, schrijf je het heel sierlijk. En dan ben je 17 jaar en heb je gewoon al een cd uitgebracht. Hoe krijg je dat voor elkaar? Nou, ik denk ten eerste heel veel doorzettingsvermogen. Ik wil heel graag dat dingen lukken en ik zet mijn zin er ook achter. Ik wil gewoon, als ik iets in mijn hoofd heb, dan gaat het me ook gewoon lukken eigenlijk.
Dus ik heb er ook wel heel hard voor gewerkt. En ik ben ook echt elke week in de studio geweest bij Leo Teunissen. En uiteindelijk is er dit ontstaan. En ik ben natuurlijk mijn band heel erg dankbaar dat ze me hebben geholpen. En de volgende zou zeker weer met dezelfde band zijn. En ja, dus het was gewoon een heel tof project. En Marisse de Bakker, over 10 jaar, waar zien we jou dan? Ik hoop op vette festivals en een grote podia, maar dat is natuurlijk wel heel lastig te zeggen. Dus we gaan nog veel van je terugzien? Ik hoop het wel, ja. Ah!